competitief en innovatief Limburg heeft in toenemende mate behoefte aan arbeidskrachten en ondernemers die hun kansen grijpen over de landsgrenzen heen. Daarvoor hebben ze kennis, vaardigheden, maar vooral ook een internationaal georiënteerde houding nodig. De unieke ligging van Limburg in Europa biedt jongeren enorme kansen om zich te ontwikkelen tot Europese burgers. De strategische agenda Buurtaal en internationalisering Limburg wil invulling geven aan deze behoefte. Het doel van de agenda is het optimaal voorbereiden van Limburgse jeugd op een toekomst binnen en buiten de landsgrenzen. Jongeren die voorbereid zijn om in hun eigen regio kansen te zien en die te grijpen. Als leerling, als student, als werkende, maar ook als inwoner. Hier hun bestaan willen opbouwen en bijdragen aan de euregionale en daarmee ook de Limburgse ontwikkeling. Hier wordt ook de relatie met Brainport 2020 en Limburg Economic Development duidelijk. De strategische agenda draagt bij aan de binding van talenten aan onze regio. Het is noodzakelijk dat het gehele onderwijs in Limburg nadrukkelijker een internationaal gezicht krijgt. Het opleiden van leerlingen tot wereldburgers met accenten op meertaligheid, buurculturen kennen en begrijpen en ondernemendheid. Dit doen we door onderwijs aan te bieden in en voor de EU-regio. Een bijkomend effect is dat een wisselwerking kan ontstaan door bevordering van euregionale competenties en taalkennis. Belgische en Duitse consumenten zullen zich dan gemakkelijker kunnen bewegen binnen de Limburgse grenzen. Wij vertrouwen erop dat de strategische agenda Buurtaal en internationalisering Limburg u stimuleert de blik over de grens te werpen, de kansen te grijpen en met uw organisatie een bijdrage leveren aan de realisatie van de doelstellingen. Er gebeurt al veel aan internationalisering in het onderwijs. Door onze samenwerking te coördineren en intensiveren maken we het alleen maar nog beter. Voor onze jeugd en daarmee voor de toekomst van Limburg.